mooiste sport die er is. Ja, het blijft de mooiste wedstrijd. Ja, dit is die beleving, die spanning er naartoe. En op het moment dat je dan verrekken mag en afwachten van wat gaat het weer nou doen. Eigenlijk zit al 14 dagen in het teken van deze race. En dan is het daar. Je bent alleen maar met elkaar aan het roeien, niet voor jezelf. Grenzen verleggen, denk ik. We moeten van pinnen houden. We doen het met z'n allen. Kom op, over die finish. De HT-roeirace. Dit jaar weer die voor de 48ste keer. Het is de koninginnenrace van de sloeproeiers. Meer dan 1300 roeiers in 140 sloepen strijden op de Waadzee met elkaar, de golven, de wien, de streaming en met hadden zelfs in de race van Haans-Neuskilge. Meer dan 30 kilometer beurligje en terugzetten in het ritme van de slag. De race is de Vreedsnaai Hemelvaartsdag, maar voor de organisatie begint hij al volle jedder. Op het water hebben we natuurlijk gewoon de politielandelijke eenheid, Rijkswaterstaat, KNRM, heel belangrijk in dit verhaal. En dan bijvoorbeeld ook de verkeersposten, Poort of Hallingen, de brandaris. En overkoepelend nog wel zelfs de kustwacht en alles eigenlijk. Er zitten wel 1350 man aan roeiers op het water en dan al die volgboten. Dat vind ik wel een ding. Dat gewoon begin van de dag en eind van de dag dat iedereen een mooie dag heeft gehad. En iedereen trots is op wat hij gedaan heeft. En dat we met z'n allen blij kunnen zeggen, wat was het weer een mooi evenement. Nou, het is Een van de roeiers ben ik zelfs. En dit is mijn team. Ik voor u stiet alles in het teken van die ene race. En daar jet op een Tjusterkanaal trainer bij. Gelijk. Ik begon al 4 lien mee roeien. Maar de HT is al van 1974. Het begon met 2 sloepen. Ien namme komt hield het weer om. Die van meneer Harms. Na even ziekjen tref ik hem op Skilge. Een van de ideeën was om van Harlingen naar de Schellingen te roeien. Dat idee kwam voort uit kroegelpraat, op schepperij waarschijnlijk gewoon, dat doen we wel even. En uiteindelijk hebben we daar vrij lang over moeten praten. Van doen we dat nou wel of niet? Dat heeft uren geduurd, want de ene commissielid die zag het helemaal zitten. En de ander dacht dat er doden bij zouden vallen. En op een gegeven moment zei burgemeester Hoogland, die toen de tijd de burgemeester was, we gaan nu stemmen. En wat bleek? Er waren 3 stemmen voor en 2 stemmen tegen. Een historisch moment natuurlijk, want als het 3-2 was geworden, dan hadden we geen HT gehad, hadden we dit interview ook niet kunnen hebben en zag de wereld er trouwens heel anders uit. Dit binnen Jetse de Beer, Hessel van der Kooi, Douwe Wiegman en Willem Kooijman. Zij zitten in een van die sloepen. Ik tref ze in de OK18, dat het eer begon. Wij waren zwaar werk aan het doen. Balkstenen van de dijk lossen, graven. Je kunt het zo gek niet opnoemen.
Dus wij waren een hele sterke clubje met jongens die fysiek werk deden allemaal. On die tijd wienen er alleen nog sprintwedstrijden in de haven. Op die 400 meter, dat was natuurlijk tegen mensen die niet meer optillen dan een vulpen door de week, was dat natuurlijk geen enkele schijn van kans. Wij kwamen natuurlijk uit een gedeelte weg van zomaar uit je werk, waar we aanlopen in onze kloffie. Ja. En dan gebeurde het, hè. We gingen de sloep in en we gingen maar even aan. Nou, dat was voor ons gewoon een werkweek, zeg maar, in de dag. Dus we gingen roeien, nou ja, nog een keer roeien. En hadden we hier gewonnen natuurlijk, hè. 7 keer of zo? 7 keer, toen hadden ze zo de balen. En toen werden ze natuurlijk steeds chagrijniger van. En toen wouden ze wat anders. Ja, toen werden we uitgedaagd. Toen zei ze van, als jullie meer dan 400 meter moeten roeien, jullie hebben explosiekracht, zei ze. Ja, dat was hem. En toen zei Dirk van, nou dan gaan we Harlingen de Schelling roeien. We gingen naar Harlingen, lagen in de haven, we lagen de sloepen naast elkaar en we zeiden, nou, laten we nu maar vertrekken. Zo ging dat vroeger. Het was nogal knokkelig die dag. Er stond aardig wat wind. Dus we zouden even uit de haven, maar we zijn uiteindelijk halverwege de Pollendam zijn we gestart. Omdat het was zo weerbarstig voor die haven met die golven dat we lagen zwart op ons kant voordat we überhaupt. Ja, joh, het ging daar tekeer als gek. Niemand wist wanneer we moest vertrekken om voor de stroom weer naar de haven te kunnen. Dus wij waren veel te vroeg. 1,5 uur te vroeg. Want wij zaten op een gegeven moment in het Schuitengat, ver voordat de vloed erin kwam. Dus we moesten tegen de stroom in naar de haven. En dat was zo frustrerend. Op een gegeven moment lagen we bij de Schuitengat 4. En dan gingen we achteruit. Nou, we werden helemaal gek. Ja. Achteruit, godverdomme. Dus het was trekken als een wilde. Maar die Semso-jongens, die zaten dus helemaal daar bij Vlieland nog. Die kwamen helemaal niet meer vooruit. Want die waren helemaal naar de Filistijnen. Maar hoe zijn die dan binnengekomen? Nou, uiteindelijk, 1,5 uur nadat wij binnen waren, kwam de vloed erin. En dan konden ze met voor de stroom naar de haven. We gingen veel te hard. Na die eerste race groeide de HT stadig gewoon uit. Maar alleen nog maar mooier. Ont 1982. Een vrouwelijk team meldt haar aan. Maar ze maaien net. Er waren een paar die zeiden van, waarom doe je hem niet een keer met? Nou, dat was zo'n zakelijke huipie. Ja, dat was mijn man hoofdzakelijk. Die zei, goh Maaie, waarom ga jij niet roeien? Ik zei, dan moet ik wel een ploeg hebben en een sloep. Dus zo kwam ik bij Caroline eigenlijk. Ja, Caroline en ik, wij waren toen wel vriendinnen. We waren wel veel bij elkaar. Ja. Dus ik heb dat aan Caroline voorgesteld. En Caroline zei, nou dan regel ik de sloep hem wel. Ik begin 82, in de wintermaanden. Want wij zijn het voorjaar gaan oefenen. Wij hebben niet heel lang geoefend. Nee, we hebben niet vaak getraind. Nee, nooit. Het was niet Eigenlijk nooit. Nooit. Nee. Nou ja, een paar keer. Ja, dat was altijd een drama om iedereen bij elkaar te krijgen natuurlijk. Dus we hebben eigenlijk niet eens zo vaak, nee. Op een gegeven moment heeft mijn man dat voorgesteld aan Harms van, ja, vind je het goed dat een damesploeg meedeed? Ja. Nou, nee, hij zei, dat gaat niet gebeuren. Hij zei, dit is niet iets voor dames, dit is iets voor heren. Het kan niet, dames gaan dit niet halen. Het is levensgevaarlijk, zei hij. Dus dat werd meteen van de baan geveegd, weet ik nog wel. Hij was vreselijk kwaad. Ik herinner me dat niet zo goed meer uiteraard. Maar het was wel iets wat, ja, nu schiet het me wel te binnen. Dat was een hele toestand. Ik heb toen besloten om dat gewoon niet te doen. En men heeft dat eigenlijk niet goed begrepen. Kijk, ik heb niets tegen dames en tegen roeien, helemaal niet. Maar je zit met het feit, als je meeroeit met de mannen, dan komt er een enorme grote afstand tussen die sloepen. Dat kan niet anders. En dat betekent dat de sloepen achterblijven, daar moet je dan weer een boot bij hebben. En als het slechter weer gaat worden, dan moeten ze uit het water gehaald worden. Ik vond dat dat gewoon niet goed was. Niet iedereen vond mij aardig op dat moment.
En toen hebben wij op een gegeven moment gezegd van, we doen toch mee. En toen, dat zei Flip en Huub en toen zijn al die mannen... Ja. Jullie moeten gewoon buiten de deelname om meedoen. Gewoon doen. Volgens mij was het vooral zo van, wat? Wij, als meiden dat niet kunnen, dan... Ja, dat zouden we ze laten Wij zien. moesten wel bewijzen dat we meer. het konden halen. Ja, maar we hadden allemaal die mentaliteit zo van, nou, dan zouden wij ze eens even een poepje laten ruiken. Want wij roeien erheen, punt. Ja. Geen sloep is gelijk en daarom is het een sport met handicaps. Om het zo eerlijk mogelijk te krijgen, worden ze meten op verschillende zaken. Eén keer in de 4 wordt alles op een ei naisjoen. Een ingewikkeld proces met allerhande formules. Wij moeten dit hier sleept worden. En dat is een spannend moment, want kiet je weer de omleeg, dan moet je hudden roeien voor hetzelfde resultaat. En hier gaan we de roer meten. Of die wel gelijk met de onderkant is, of dat het uitsteekt, of hij hoog of laag is. Er wordt gelijk een foto gezet. Hoeveel speling ertussen zit. Dit kun je allemaal mee gaan smokkelen, zoals je zegt. Om een beetje met weerstand te maken. Wat hier bepaald wordt, in heel weinig woorden, is de weerstand van die sloep bij verschillende snelheden. De snelheden waarmee werkelijk geroeid wordt, sneller en langzamer. Wat voor weerstand die sloep heeft, omdat die gebruikt wordt voor het onderling vergelijken van die sloepen. Oké. Als een wedstrijd geroeid is, dan wordt achteraf uitgerekend hoeveel kracht, eigenlijk is het vermogen, hoeveel vermogen hebben die roeiers nodig gehad om die snelheid te bereiken die ze geroeid hebben. Dat kun je alleen doen als je weet wat de weerstand van de sloep is. Grofweg zijn er 2 dingen. Dus de waterverplaatsing. Zoveel zwaarder een sloep, zoveel meer verplaatst die water tijdens het roeien. Dat kost kracht. En de vorm van de sloep en de lengte van de sloep. Heb je inderdaad een romsnelheid heet dat dan. De golf die ontstaat langs de sloep, die het water wat de sloep voor zich uitduwt. Dat is bij een kortere sloep heeft dat meer effect dan bij een langere sloep. Ze doen hun best natuurlijk om het zo eerlijk mogelijk te maken. Maar er zijn zoveel verschillende omstandigheden. En als je dan naar de uitslagen ziet, dan denk je bij jezelf... Ja, hoe hard moet iemand dan roeien om te kunnen winnen? Dat is dan onmogelijk. Maar goed, ik denk wel dat ze hun best doen. Het blieft appels en peren, feitelijk. Jelly Tichelaar uit Haans roeide 30 keer de HT. In de jaren 80 en 90 maakte de sloep dat ze in roeide furoren. De Bartex wie een soort van tweede hoes voor haar. Dit is hem. De Bartex. Daar is het allemaal met begonnen. Dat is het voorschip van deze sloep, van deze stoere Friesinnen. Het was echt pionieren. Wij hebben echt van alles uitgevonden. Ik denk dat de helft van de HT-regels uit onze koker komt. We waren de eerste met voetsteunen volgens mij. Of in ieder geval, in het begin hadden we dan van die stangen erin waar je dan je voet onder deed. Nou, op een gegeven moment hadden we echt van die steunen maakten. We waren de eerste die met slangetjes roeiden, met tankjes met water. We hadden lood in de handvaten van onze riemen goten om de hefboom makkelijker te maken. Ja, dat werd natuurlijk verboden. Toen hadden we een vaste riemdolconstructie. Zodat die riem die riem niet, die ging dan het water in en er weer uit. Die kon niet dit doen. Dus dan, ja, dat is natuurlijk de beste manier om te roeien. Alleen dat hij kantelde niet. Ah. Dus het was perfect natuurlijk. Maar ja, ook dat werd na 3 jaar verboden. Wie de regels altijd voor? Ja, we waren een heel tiete regels voor, ja, klopt. Ze bedenken allerlei trucken waardoor het makkelijker is of eenvoudiger is en noem maar op. Hè. Ja. Ze waren met riem aan het knoeien, ze waren met roeren aan het knoeien. En dat kun je alleen maar tegengaan door heel strak de regels te stellen. En mijn opmerking zijn roeiers altijd eerlijk. Ja, klopt, niet dus. Had hij wel gelegen toen, hij zelf ook bijvoorbeeld, dat ding, dat ging rotten.
Dus die hebben we helemaal in de polyester zetten, helemaal opnieuw opbouwd. Dat deden we allemaal zelf, wij. Als vrouwen? Als vrouwen. Ja, het roeien was gewoon eigenlijk was het je leven bijna toen. En dat heeft gewoon echt wel jaren duurt, hoor. Ja. We trainden echt heel veel. En we waren echt, we deden het ook voor elkaar. Je waren echt, als er iemand kapot ging, dan, je doet het voor elkaar. Ja. Dus je gaat gewoon veel verder dan dat je denkt dat je kent. Hoe vaak heeft de HT gewonnen? Poeh, heel vaak. Ik heb geen idee meer. Misschien wel 15 keer of zo. Kom, druk door! Goed door! Zo een horen klinkt. Jezus, hoe god mogelijk. Steef en. Eigenlijk is elke HT natuurlijk bijzonder, maar de meest bijzondere is wel denk ik dat je het niet haalt, of dat we het niet haalden. Wat gebeurde er? Nou ja, de organisatie die had gewoon iedereen veel te laat laten starten. Het was vreselijk slecht weer. Dus na 6 uur roeien waren we nog 100 meter van de rondingsboei van het Skuitengat af. En we kwamen er niet. We gingen op een gegeven moment, we lagen stil of gingen bijna achteruit. Terwijl als je om die boei heen gaat, krijg je stroom met. Dus het was nog 100 meter of zo. Je hebt zo hard traint en je wil gewoon naar binnen roeien. En je weet dat het nog maar 100 meter. Het is een stukje. Ja, normaal is het 2 minuten roeien. Niet eens. Waarom naar Skielgen Jontje 74? Er wie een grote rol voor ieder man. Stuurman Jaap Roos. Jaap die had een emotie ergens. Die heel erg refereerde aan het zeevarende verleden van Terschelling. Ja. Dat was zijn idee. De houtschepen en ijzeren kerels. Dat vond hij. En wij waren de ijzeren kerels. Ja, een sterke man was hij. Ja. Als je niet kwam, dan kreeg je toch op je valie. Van waar blijf je nou? Want dat kan niet. We moeten roeien. Nou ja, als je dan even in de training zit, zeg maar, wat wij dan als training moesten ervaren, ja, dan moest je er ook wel wezen. Op het moment dat je er niet was, ja, dan was hij toch wel het ogen op een kop. Dat was een rust in zijn leven, hè? Ja, Jaap was bezeten van roeien. We hebben nou een dochter, die zit daar. Ja. Die doet hetzelfde. Ja. Dat zit heel diep. Ja, dat is met de paplepel erin gegoten, zeg maar. Dus en nog steeds passie. Leuk met die meiden bezig zijn, want ik ben nu stuurvrouw van het damesteam. Ik heb zelf dan wel 27 jaar geroeid. Begonnen ooit in de Tom roeiploeg met 6 dames. En nu stuurvrouw in de OK 18. Ja, roeien is diep en dat is prachtig. Het is een prachtige sport. Mijn vader die zat ook in het bestuur van de HT. En die zag ons wel een beetje aankomen, mijn zus en mij. En die wilde toch dat roeien voor dames ook mogelijk maken. Dus die heeft daar zich wel heel sterk voor gemaakt. En uiteindelijk is dat dus wel gelukt. Maar ze waren bang dat er doden gingen vallen en dat er ongelukken gingen gebeuren. Dus, maar goed, als je ziet hoeveel damesteams er nu al meedoen, dan ja. Kom erbij. We doen een paar eruit, denk ik, of niet? Ja. Een paar eruit en dan 4 eruit en 4 er blijven zitten. Ja, Joanne, jij mag erin. En zo broest het roeiersbloed terug in de nieuwe generaties. De oude Molly stappen weer even in bij dochter Frederica van Jaap. Kun je van de sloep houden? Ja, ik hou wel van de batik. Ja, zeker. Ja. Ja. Ja, en is het dan van de sloep of van het verhaal? Van het hele verhaal, van alles met elkaar. Ja, ja. Ja, dit is echt lief en leed. Ik bedoel, we hebben ook, iemand of een van onze roeiers is heel jong overleden. Ja, dat is ook onlosmakelijk verbonden met het roeien. Anders hadden we haar nooit in ons leven gehad natuurlijk. Ze was nog maar 32 toen ze overleed. Die kwam bij ons toen ze 16 was. Dat wilden we eerst niet, want ze was natuurlijk veel jonger dan ons.
Maar ze moest en zou bij ons roeien. Nou ja, en dus een echte Bartix-girl was het. Volle naten hebben we haar naar het kerkhof gebracht in de sloep. In de sloep? Ja, kisten in de sloep, dat wou ze. En dit is de nieuwe generatie. De jonge vrouwen van De Danser. De sloep der de vrouwen in 1982 haar een avontuur ook in belippen. Je gaat echt dood. Het is echt kapot gaan. Elke keer bij een wedstrijd, als we bij de start staan, dan denk ik, jeetje. En dan moeten we nog. En vorig jaar ook met de AT, toen dacht ik, waar beginnen we aan? Want dat was, voor mij was dat de eerste keer. Toen dacht ik, nou. Maar ja, uiteindelijk lukt het wel weer altijd om op de finish te komen. En dat begin denk ik echt, nou, waarom doe ik dit eigenlijk? Nou, voor mij is het toch echt wel het samen. Het teamsport, samen roeien. Eigenlijk helemaal doodgaan met z'n allen. Maar je moet het toch samen doen. En dan kom je ook met z'n allen over die finish. En dat is, dat is gaaf. Ja. Ook gewoon de adrenaline die je krijgt. Dat je toch wat doet. Dat je toch flikt om zo'n roeiwedstrijd te kunnen roeien. Maar aan de andere kant is het een super individuele sport. Want je moet het helemaal zelf doen, hè? Ja, nee, dat lijkt zo. Ja, nee, dat lijkt zo. Maar zodra er één roeier even een slokje drinken neemt of er even uit ligt, dan merk je gelijk dat je niet met z'n allen roeit. En je bent alleen maar met elkaar aan het roeien, niet voor jezelf. En dat is ook een regel die je vaak hoort in de sloep. We doen het met z'n allen. Kom op over die finish. Ja, dat. De spanning rint op en dan wordt het 20 april. De generale, het Haanser kampioenschap. De vraag is, hoe staan we ervoor? Als we de haven uit zijn, dan krijgen we de tweede kaart. Daar zien jullie dat de Hallingen 4 ingetekend staat tussen de RH1 en de RH2. Ik stuur dit jaar bij de mannen. Ja, nou, ook een prestatie. Ja, nou, eigenlijk, ja, ik roei liever dan dat ik stuur, om eerlijk te wezen. Want ik vind het een hele verantwoording, dat sturen. Ja, wat betekent dat sturen? Nou ja, ik voel me verantwoordelijk voor die ploeg. Dat ik geen fouten maak, dat ik niet omroei. En het coachen natuurlijk. De meesten gaan natuurlijk helemaal kapot. Ja, om ze toch er weer bij te krijgen en erbij te houden. En ze technisch goed te laten roeien. Nou, dat vind ik nog wel een verantwoording. Zo voel ik dat wel. Ze gaan gewoon kapot. Bakboord even een klap. Ja, stuurboot ook rustig met gaan. Stuurboot laat nog maar even lopen. 2 binnen het laagste nummer van onze start. 10, 11, 12. Dus dat we fel starten en dan kan we ook het makkelijkste bochtje om. Het hartstikke goed deed. Af en toe lekker wat harsschrapen onderweg. Dan moeten ze even hun frustraties, die moeten er even uit. Maar als jij in een aanvaring komt, wij binnen belangrijk. Jawel, maar op het moment dat ik om je heen kijken ben, dat is voor je bescherming. Want die sloep... Jij gaat in discussie. Nee, die sloepen moet waarschuwen dat ze niet deurduwen, dat ze niet tussen de deur gaan. De jonge vrouwen van De Danser winnen in haar klasse. Zonder misschien stil te staan bij de pioniers van Doe. Dit is Annette, dit is Marga Beukema, Christel, dat ben ik. Dit is Marja en dat is Rietje. Het was van ons ook niet een feministisch iets, niet. Nou, absoluut niet. Nee, dat zat er ook helemaal absoluut niet achter. Nee. Helemaal niet. Nee, maar
het was wel aan ons om te bewijzen dat het wel kon. Want wij vonden dat het wel... Wij hadden helemaal zoiets van, nou, waarom, als mannen dat kunnen wij ook. Ja, wij vonden het eigenlijk heel vreemd waarom het niet mocht. Nee. Wij hadden ook nooit een nee verwacht niet, van dat mag niet. Dat hadden wij gewoon niet aanzien komen. Nee, absoluut niet. Nee. Dat was eigenlijk en toen werd het ook groot, toen het niet mocht. Dat was een teleurstelling, een zware teleurstelling, waardoor we eigenlijk nog meer erop gebrand waren om het wel te doen en wel te halen. Ja, nou ja, iets in die trant, ja. We doen het gewoon. Totaal geen ervaring. Nou ja, dus ja, en het mooie weer, genoeg eten en drinken mee, een emmer voor de wc eventueel. Bikini mocht het al heel warm worden, dan hebben we ook nog bruin. Konden ons uitkleden. Ja. En het vertrouwen op Caroline, die had zich heel goed voorbereid. Dat ze de weg wist. Die wist de sluiproutes. Ik weet alleen van dat we zo, wie wil nu pauze, wie wil nu een broodje? En nou hebben we nog muziekje en zo. Veel mannen weggehaald. Ja, zie je wel. Ja, zeker. We hebben zeeolifanten en nog een paar erin gehaald. Ja, zie je wel. Dat weet ik nog wel. Dat we ook zeiden van, doei. Ja. En nogmaals, het is weer net omdat je toch dat vrouwen net sterker nog winnen. Er zijn hele sterke vrouwen en heel veel sterke vrouwen, dus wat moet ik daar tegen inbrengen? De HT is intussen de roeiwedstrijd van het jaar. Met 140 sloepen. Daarvan zijn 40 vrouwen sloepen. Harms kinderen nog met vernuivering naar Sjen. Het werden er 2, het werden er 4, het werden er 8, 16, 20, 40, 80, 110. Het tempo ging steeds meer omhoog. En in Mumford-tijd was het natuurlijk een gigantische vloot geworden. Ik zelf vind het altijd het leukst voor Jaap. Jaap was voor mij een held. En hij heeft het natuurlijk zo uitgebouwd en zo ook, hoe noem je dat, geprofessionaliseerd zou ik haar zeggen. En ook de emoties die hij daarin heeft gelegd. De hang naar vroeger, de hele zeevarende geschiedenis van ons, van de Schelling, die heeft hij echt toegevoegd aan het HT-roe. Het is 10 mei 2024. De dag van de HT. Dat je al die tijd naar Italië hebben. Zoals het nu is, zijn het ideale omstandigheden. En het is springtijd, dus dan loopt heel veel appstroom. Dus dat eerste stuk tot aan het Schuitengat, nou beter kan je het eigenlijk niet hebben, want je hebt heel veel stroom mee. Het moment natuurlijk daar is dat je tegen de stroom in gaat roeien naar de Schelling toe. Dan wordt het nog even een taaie haal. Joet is de dag. En nou zitten we voor die start en de zus het wel om die heen. Iedereen is nog druk dwaande. Volgens mij heb ik in mijn droom al 10 keer ben ik daar op het eiland gekomen. Vraag me niet hoe, maar en nu wordt het eindelijk tijd dat we ook echt gaan. Net iets daarvoor was het wel even afzien. Toen dacht ik wel even van, nou moet ik even mijn motivatie erbij halen. Ging lekker mooi, leuke race, pittig. Nou, eerst dan is het altijd dreig. Dan denk je van ja, ik ga in en dan krijg je weer van je stuurvrouw terug van, nou nog 5 kilometer dames, dan zijn we er. En ze doen dan mee en dan vervloeken ze de hele HT en ze zullen nooit meer meedoen. Maar het volgende jaar staan ze weer aan de riemen te trekken. En hij had gelijk. Stikken en kapot kom je over de finish. Maar takom hier hing je ik wij weer onder riemen.